klokje thuis tikt. Tikt de spekt. Net tegen de boom. Nou. Goeienacht. Dit is nog eens parkeren hier, hè? Ja, dat is voor, volgens de buurvrouw tegen het inbreken. Al zo. Ja. Goeiedag, goeiemiddag. Ja, die is hier aangekomen. Oh, wie komt dat? Ja, dat komt omdat de man van mij is overleden en toen waren maar 8 dag mee is. En hij in de oprit is er ook al een keer door een paar weer. Die hebben een baboes. Dat is zo'n grote, hè? Ja, dat is een groete. Toen hou ik die andere hond nog. En die was al oud en de uitstraling van hem was niet zo goed. En de zoon die was aan de overkant aan het lopen daarmee en ene trok zich los. En die houdt zo de bek, of de kop van de oudere hond in zijn bek. En dat heeft heel met gekregen. Dus nu als hij de oprit afgegaan, dan heeft hij al de horen zo graag opgestoeld, terwijl er niks aan de hand is. Hij heeft er niks van mij gekregen, maar ja, Jawel. fysiek niet, maar mentaal. Mentaal. Och, Ik denk ja. dat dat mentaal is geweest. Wie heeft er? Jim. Jim. Dat is het Jimmeke van mij. Jimmeke. Ah, jong. Ja. Hallo. Oh. Ik vind het wel een beetje zielig. Stiet hem door te trillen op zijn puurtjes. Ja, maar ja, ik kan er ook niks aan doen. Hij zal toch verder moeten? Ja. Ik heb al een gedragsdeskundige die komt bij mij in april. Want er kind ook zo uitvliegen naar anderen. En ik heb al 2 keer een aanvaring gehad met een, dus ik wil het gewoon niet. Oh. Ja, dat is heel vervelend. Jo. Dus Ja. Jimmy gaat binnenkort in therapie? Ja, die komt bij mij komt die dan 1,5 uur en dan weet ik niet wat gaat gebeuren. Maar dat betekent wel dat je heel veel van Jimmy helpt. Ja, Want- tuurlijk. Want je doet er alles aan om hem van zijn trauma af te krijgen. Ja. Nee, maar er veel soms ook uit tegen anderen, dat vind ik gewoon niet fijn. Mhm. En dat wil ik proberen hem eruit te krijgen Ja. dan. Door Ja. middel van die gedragsdeskundige. Ik hoop dat hulp. Mag ik ook een handje geven? Oh ja, zeker. Even netjes voorstellen. Ik ben Bas. Ik, Cecilia. Cecilia. Ja. Werd je toevallig woorden van zien? Ja, van onderweg. Ja, ik zag de Kijk. auto. Kijk, en het grappige is, Meetje, onze cameraman, Ja. daar had je bij ook al de klokken achter de voorhoed gezien. Ja. En toen reden we terug en toen zochten we een lege oprit. Ja. Toen dachten we van, daar zal wel nemens toezien. En Ja. op het moment dat ik dat dacht, kwam je aanrijden. Ja. Gebeurt dus wel dukker, alsof het zo heet moeten zien. Zien, ja. Geloof je in toeval? Soms. Soms. Oh, dat is ook een goed antwoord. Soms. Hé, maar wat is dat van Ugg met de klokken? Nou, dat de man die dicht de klokken. Ah. Die is 2,5 jaar is die geleden overleden. Oh. En nu ja, is er niks meer met de klokken. De zoon van mij, of van ons, die deed wel in horloges. Maar horloges is heel wat anders dan klokken. Ja, wie doet dat tegenwoordig nog? Ja, die werkt bij Martens in Maastricht. En dat is een echte horlogemaker? Ja. Oké. Ja. Goh. Ja. En dat doet hij met veel plezier? Ja. Ja? Ja. Dat is een echte een ambachtsman? Ja, zo zou ze het kunnen noemen, joh. Ja. Ja. En wie is het met Ugg? Goed, Ja? prima. Want volgens mij ziet je wel iemand die niet de ganse dag in de stoel zit. Nou, ik ben geen type voor achter de geraniums. Wel achter de klokken. Ja, nee, maar ja, god, die klokken die moeten weg. De kleinzoenen vinden dat... De man die heeft dus klokken binnengekregen van Emes. En daar houden we een heel klein stukje van wat niet deeg. Ging er op Marktplaats kijken. Hè? En dan houden we precies dezelfde klok. Hoe dat stukje nu wel van deeg. Dus die bestelde die, De ganse klok. de ganse klok, voor dat deeltje. En dan kostte de andere klok weer meer maken. Want ik weet niet hoeveel klokken dat ik heb.
Zien die van Marktplaats, zien die van die lui. Hier houdt dat allemaal in zijn kop, maar dat weet ik dus niet. Oh. Dus het ganse huis zit hij vol met klokken. En de kleinzonen vinden het heel erg leuk om die te demonteren. Oh ja, maar niet meer in elkaar te draaien. Nee. Alleen maar demonteren en dan gaat het ijzer weg en dan gaat het hout weg. Ah, oké. Oh, dus ze helpen oma wel een beetje met, Ja, met opruimen. Ja, op die manier, ja. Is ook een man plotseling overleden? Nee, hij was wel 40 jaar krank. Maar dan is het nog plotseling eigenlijk. Je deed er alles aan om geen kranke mens te zien. Je had altijd zelf in de verpleging gezeten. En dan zei het van, ik wil het niet. Wat een positivo. Ja, en op een gegeven moment is er mee zo omgekiept. En dat had je ook met zijn ziekte te maken? Ja, ten dele denk Ten ik dele. toch wel. Ja, 40 jaar krank. Ja, Wat had je dan? Bushney-Buck of sarcoïdose. Wat dat inhield, zoek maar op Google. Oké. Dat tweede, dat was al te moeilijk voor mij, maar Bushney-Buck, dat ken ik wel. Dat is zeker vernoemd door Dat degene is- die het ontdekt heeft? of Ja, zo? dat is een auto-immuunziekte. Ah, En daar kent ze dus van zoveel procent gaat met een griepje ermee weg, hè? Dus griepachtige klachten. Maar hier heeft het door zijn ganse lief gekregen. oh wie. Ja, en dat heeft ze dus 40 jaar. Ja, en als we achteraf kijken, de laatste maand ging het hem al niet. Maar ja, als ze daar gaat van zaaks of kan ik dich helpen, altijd niet. Dus ja, Het was geen klager. nee, helemaal niet. Gelukkig niet. Want toen de kinderen klein waren, toen begon ze krank te worden. En dat wordt dus ook een dingetje als ze dan in de klager was. Met 4 kleinkinderen, ja, die hield ze niet stil, hè. Nee. Dus dat heeft er altijd erbij gepakt. Hij heeft het echt als een man gedragen. Inderdaad. Manmoedig. Manmoedig, inderdaad. Manmoedig. Inderdaad. Ja, Goh. ja. Hey, en dan ziet je hoe lang samen geweest? Ja, 46 jaar. Volgend jaar woon ik 50 jaar hier. Nog altijd met veel plezier? Jazeker, Ja? tuurlijk. Ja, Want ja. de Lubs heeft ook zo... De bos in. Ja. Het is een geweldige omgeving, hè. Ja. Echt. Ziet je van hij? Nee, ja, ik ben geboren in Maastricht. Ja. Ja. Maar je ziet niet dusdanig aan de stad verknocht dat je... Nee, helemaal niet. Nee? Echt niet. Ziet je meer een natuurmens of een dorpsmens? Ja, in dorpsmens. Ik wil het rustig hebben, hè, om me heen. Hè. Want als ik 2,5 uur in Maastricht rondloop, voor te kopen of zo maar, hè, dan denk ik, wegwezen. Een beetje veel prikkels. Ja, druk en zo gaat, ja. Je ziet, Ja. je ziet letterlijk een kleurrijk mens. Ja, toevallig hier. Ja? Ja, want met dit weer, ik hou in de winterjas aan. Man. Veel te warm. Tuurlijk, Ja. tuurlijk veel te warm. En nu wil ik met hem gaan lopen. En dan ga ik gelijk de beukjes rondbrengen. Oké, wat voor beukjes breng je rond? Dat zijn die van... dat zijn deze. Ja, je kunt wel even binnenkomen. Ja, mag dat? Jazeker. Oh. Kom maar binnen. Kijk niet naar de rommel, want ik ben maar alleen, dus ik hoef niet op te Nee, runnen. Jimmy. Nee, is goed. Kom maar. Is goed. Is goed. Nee, is Als ik goed. de deur Is toe goed. heb, is die Ja. andere mens komt hier aan? Ja. Is Ja, goed, kom maar Jimmy. binnen. Kom maar binnen. Hè? Dan kan ik hem even loslaten en dan kan ze een ding. Dan kan hij zijn eigen plekje zoeken. Ja. Zo, hè? Hé, ja. Daar. Oeh. En je ziet van de versierseltjes, want Polsen is heel volop op komst bij Ik vind dat hij zo leuk, dat vreubelen. Hè. Dat doen we voor ieder jaar met de dames van de familie. Voor de kerst en de Pasen. Dan wordt hij, en er zijn nu nog andere bijgekomen, dan wordt hij gevreubeld. Gevreubeld. Ja, Heerlijk woord, hè? Vreubelen. Ja, heerlijk. Hè? Ja. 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 Dat doe ik ook hier. Ja. Knommelen is een leuk woord, maar vreubelen is misschien nog wel leuker. Ja, dat is een buikje van Ulestraat. En Ah. dat, Oh, wacht op.
Dat is eigenlijk het dorpskrantje. Moet je dat zo... Ja, een voetbalbuksje noemen ze dit. Hè? Maar er staat van alles wat in de illustratie gebeurt, staat erin. En je brengt dat rond? Ik breng dan een deel rond. Hè? Dat doen we met meerdere. Hè? Een soort van krantenweek. Ja. Ja, het is maar 1 keer per week. Hè? Het is niet iedere dag. Maar dat 1 keer per week wordt dit rondgebracht. En dat doet je trouw al hoe lang? Dat weet ik niet. Hoe lang? Dan is het vast en zeker hoe lang. Ja. Ja, daar staat de man. Oh, maar dat past zuiver bij jou. Ja, vindt Dit past zuiver. Ja, nee, ik zie ook zo samen. Ik zie ook zo samen. Ja. Ja, daar was nog het dochter van een 40 jaar. Dat is een huwelijksfoto dat. Toen we 40 jaar getrouwd waren, had ze dat. Ja. Je wordt wel een knap bruutje. Ja, vindt ze? Ja, zeker. Absoluut.